Ik vind alleen... Ja, die kloon gebruik ik gewoon. Ik gebruik alles te weinig daar niet van. Oh ja, dat is handig. Oh nee, trouwens. We zijn aan het defenden dus op zich. Round starts in 10 seconds. Dan is dat natuurlijk wel heel handig. Defend the uplink transmission. Placing nullifier. We staan bij die wall. Ze zullen straks wel gaan changen van direction, denk ik. Maar we zitten in team geel, jongens. Dat betekent dat we gaan winnen. That's how it works. Waar is iedereen? Sending a decoy. Oh, ze hebben eindelijk mensen gevonden. Your team has almost finished the uplink transmission. Ja, als er niemand komt, jongens. Transmission completed. Er komt gewoon niemand, joh. What the fuck? Dit is de raarste ronde ever. Oké, weet je, I don't mind. Geel voor de win. Als ik nu win, dan is het gewoon proven. Hoppa, smiley. Oké, ik vind dat iets te leuk. Round starts in don't shoot teammates. Don't do it. Intercept the uplink transmission. Kijk, waarom zou je stealthy gaan als je ook gewoon luid kan gaan, weet je? Oh, je kan die deuren slopen. Dat is echt niet de moeite waard. Oké. Okay. Rusty, oh.
hoe kan hij me in één keer raken ook gewoon? Damn. Gewoon one shot en ik ben dood. Hoe dan? Dat is wel heel snel. Oeh, jammer. He tried. Oef. Teams have been eliminated. Blue team won the round. Wel, ik heb nu gejinxed heb dat we niet gaan winnen als geel. Het is wel therapeutisch tussen twee rondes door. Fuck it, assault. die smileys, geweldig. Look how derpy though. ik geniet ervan. Round starts in 10 seconds. Waar moeten we attacken eigenlijk? Ik heb niet opgelet. Fuck, nou kan ik de minimap niet meer. Intercept the uplink transmission. Oh zo. Ah, oké. Okay. Oh nee, team, wait for me. Huh? Waar is iedereen? Heeft Rood wel door dat ze moeten defenden? Oh, we zitten bij die andere. Oké, er is één dood. Oh, jammer. Oké, dit is al een spannender potje. Dit is leuker, dit is leuker. Oeh, wie de volgende wint? Sudden Death. Oeh. Sick, dat is cool, dat is cool. Oeh, dat heb ik nog niet gehad. Oh, en hun mogen kiezen wie er gaat defenden. Oké, dat is leuk. Oké, Red gaat dus defenden. Oké. Interesting, interesting. Waarschijnlijk kiezen ze A, gok ik. Het nadeel is, ik vind gewoon dit wapen fijner.
Dat vind ik wel een nadeel als... Nou ja, we kunnen op zich wel voor smoke gaan anders. Oké, okay, sure. Oké. Okay. Dus. We need to defend. Of nu wel aanvallen bij A, right? Oh nee, C zijn ze aan het defenden, oké. Okay. Interesting, interesting. Round starts in 10 seconds. Intercept the uplink transmission. Okay. Zoveel shots al. Damn. Kill! Baby. Oh ja, daar zijn een aantal mensen. Rip. Damn, oké. Okay. Rip. Oh. Oh, ik heb een kill gemaakt en ik zit nu gewoon top van de scorelijn. Lol. Wat voor grenades zijn die? Die zijn wel zo sterk. Securing the uplink. Oeh. Oké, dat was nog scary. Your team won the cycle. Lekker. Zie je? Het is gewoon overpowered. Yellow team, overpowered jongens. Dit is gewoon... facts. Oké, okay, we gaan voor infiltration. Rogue. Die. Die. Die, die. En dan gaan we een smiley tekenen voor good luck. There we go. Ik heb nu wel een leuk edit idee, jongens. Round starts in deze is niet leuk. Deze is niet zo goed te zien. Anyways. Defend the uplink transmission. We need to protect. Oké, okay, ik weet niet wat ik daar probeerde, maar het was niet heel slim.
Ik wil eigenlijk even uit die hoek, want ik zat daar een beetje vast, maar... Ja, unfortunate. Ja, ik deed precies dat. Oh, er is ook een shotgun, joh. En hij heeft een riot shield. Damn. Securing the uplink. Dit is al wat langer potje. Teams have been eliminated. Waar zit dan die shotgun? Oh, die zit hier bij engineer, oké. Okay. Niet dat ik echt van een shotgun ben, maar... Hier zit ook een shotgun, ja. Yeah. Volgens mij zijn we wel een teammate kwijt. Die is geliefd. RIP. Of gedisconnect, want het is een het is nog steeds een een pre-alpha, jemmer. Praat is een ding. Alright, here we go. Ah, team was alleen. RIP. Ik heb een kill! Ah, oh, dat is een decoy. Of course. Dog, jammer. Oef. Dit is een spannend potje dan. I like it. Zit je dan? Ah, deze gaan we niet winnen, want ons team is al dood. Securing the uplink. Teams have been eliminated. De robot heeft gewonnen. Uh-oh. Jongens, volgens mij gaan we van het ding stappen dat geel gaat winnen. Oh ja, we gaan gewoon weer voor hetzelfde wapen, want daar speel ik best wel lekker mee, al vind ik het zelf. Ik vergeet gewoon heel... Het ding wat ik vaak fout doe, is gewoon dat ik heel veel probeer, dat vergeet dat ik... ook nog, like, abilities heb en flags en zo. Dat vergeet ik in Call of Duty ook altijd, daar niet van.
Round starts in 10 seconds. Intercept the uplink transmission. Ik denk dat hij boven zit. Ja. Blue team now controls the uplink. Ding turret! Ja, die turret wil niet dood. Ah, fuck. Ah, jammer. Ik wou er doorheen jagen, zodat ik hopelijk dat ding kon stoppen, maar... helaas. Ik had wel 1 kill, though, op... What? Oh, je kan hier ook een tier 1. Dat wist ik niet. That's huge. Dat had ik niet door. Round starts in 10 seconds. Okay. Defend the uplink transmission. En door de decoy. Dat had ik niet verwacht. Oh no. Gast, wees even niet zo pussy en kom. Pas ik het ook wel. Oh ja, dan kom je wel, hè? Godverdomme. Oh, als ik wil komen. Reverse friendly fire active. Wat is reverse friendly fire? Red team now controls the ugly. Lol. Well, that happened. Oef. Teams have been eliminated. Red did it. Red team won the round. Ja, dit gaat het eerste potje die ik meemaak dat Giel niet wint, jongens. Het is een wonder.
ga gewoon op alles proberen smite te zetten. En het kan, maar het is niet heel zichtbaar. Round starts in 10 seconds. Tijd gaat snel, dan. Intercept the uplink transmission. We zijn nu alweer bijna een uur en een kwartier, drie kwartier aan het opnemen. Dus gaat snel. De andere uplink. Oh, mijn andere teammate is ook dood. Frick. Ja, man. Teams have been eliminated. Blue team won the cycle. Het is altijd wel fijn als ze toch een klein beetje. Klein beetje proberen te helpen. En die chat is op zich ook wel goed leesbaar. Dat is ook wel een voordeel. That is helpful. Dit potje is wel echt intens. Ik vind het potje wel leuk. En dit is dan dag 1 van de... Van de pre-alpha. En dan komen er nog 2 dagen. Die wil ik ook wel even spelen. Maar ik denk dat ik maar een uurtje kan spelen. Want ik heb ook wat andere dingen gepland. Want voor de mensen die het niet weten, vandaag is de dag voor mijn jubileumstream. En ik heb natuurlijk nogal wat dingen gepland voor mijn jubileumstream. Thanks. Ik ben nu al gespot. Heel fijn. Now
fuck! Ja, nu ben ik gespot, rip. Oh, dit potje ga ik op zich ook nog wel oké. Teams have been eliminated. Blue team won the round. Rip. Kijk hoe verdeeld dit potje is. Dit vind ik leuke potjes op zich. Het duurt natuurlijk wel wat langer. Dat is ook wel weer minder. Maar... ja. Ik vind het wel leukere potjes als het een beetje spannend is, vind je? Oh, ik deed dit in Valorant in het begin ook zoveel, hè? Van die smileys tekenen. Round starts in 10 seconds. All right. Ik was even vergeten dat we moesten defenden, nou. Kak, ik hoorde verkeerd waar ze vandaan kwamen. Oh, ik dacht oprecht dat hij van die andere kant zou komen. Daarom ging ik achter die muur staan. Rip. Damn, nice man. Je merkt wel, deze guy heeft volgens mij wel wat vaker Valorant of zo gespeeld. Hij speelt heel tactisch en zo. Die flashes zijn wel. Het effect is wel cool wat die geven. Ah. Too bad. Teams have been eliminated. Red team won the round. Jammer. Oeh. Kom op, we moeten ook nog even ronden winnen hoor, vind ik. Oké. Nog een keer gewoon. Boeien ook. Er ja. Kan ik op glas tekenen? Nee. Too bad. Klinkt op zich logisch, maar het had wel grappig geweest. Round starts in 10 seconds. Oké. Okay. Let's go. Mijn damage report staat er nog bij. Oh, nevermind, niet meer. Transmission. Oké. Okay. Ja. Yeah.
Fuck yo, bitch. Oké, okay. Er zijn er meer! Had ik kunnen ruiken, maar dat vond ik mooi. Ja, vond ik heel mooi. Ik denk dat ik dit potje wel ga gebruiken voor video. Jullie zien dat natuurlijk nu al, maar toch. Boeien. Ik zeg dat soort dingen altijd wel tegen mezelf soms. Maar wij kunnen deze niet meer winnen? Of leeft er nog wel iemand van ons? Nee. Oké, okay, deze kunnen wij niet meer winnen, dus het is sowieso een... Oh, het potje is sowieso over. Damn, deze guy. Met zijn movements. Oef. Gaat hij nou zijn teammate killen? Waarom? Gast. Nice though, nice. Nice! Oké, okay, blauw heeft dit keer gewonnen. Oké. Ik vertrouw niet op quit drukken. Ik ben bang dat hij dan weer vast gaat lopen. Sick. Oh, potje verloren. Maakt niet uit. Ik zie het even voor gezien van vandaag. Ik ga nog heel eventjes gewoon voor de lol spelen. Dus, bij deze mijn verdict van deze opnames. Ik denk dat ik er misschien wel een video van kan maken. Maar goed, ik zie wel even. In ieder geval, ik vind het echt een hele toffe game. Het zit goed in elkaar. Het speelt wel lekker. Je kan best wel veel ook aanpassen voor een pre-alpha. Hij is best wel goed geoptimaliseerd al. Dat vind ik ook wel heel erg goed. Ja, ik ben zeker te spreken over deze game. En ik ga hem zeker de aankomende 2 dagen nog spelen. Dus mocht daar nog een leuk potje uitkomen, zou ik zeggen, komt die waarschijnlijk na deze video nog online. Ja, ik vond het echt een hele leuke game. Ik vind het echt een leuke game. Ik ga deze zeker spelen op mijn streams. Misschien wel video's van maken als de game uit is. Ik hoop dat die een beetje hype gaat worden. En dat het ook daadwerkelijk een beetje gespeeld gaat worden. Maar daar kunnen we alleen maar op wachten. In ieder geval, ik vind het echt een hele toffe game. Dus ja, ik zou zeggen nogmaals, als ik het niet vergeet, zal ik de link naar de game, de Steam pagina, even in mijn beschrijving zetten. Zodat je hem zelf kan uitchecken zodra die uitkomt. Zet hem in je wishlist, zou ik zeggen, als je het een leuke game vindt. Alsof ze het er leuk uit vindt zien. Want dan word je natuurlijk notified. Hiervoor word ik er trouwens niet gesponsord door alles te zeggen wat ik zeg. Ik heb alleen de key gekregen om te spelen. En ik vond het leuk om er een video over te maken. Om jullie eens te laten zien wat voor een nieuwe game. Want zoals jullie weten in mijn afgelopen video's denk ik. Weten jullie wel dat ik wel hou van wat games uitproberen. En op deze manier met alfa's en dingen. Is dat toch ook wel leuk. Ook omdat je een van de eerste bent die de game kan spelen. En natuurlijk kunnen er wat bugs in zitten. Al vind ik het meevallen. Want ik heb eigenlijk maar 1 bug gevonden. Dus ik vind dat echt nog wel meevallen. Maar goed, genoeg gepraat jongens. Ik heb wel genoeg geluld vandaag. Ik wil jullie allemaal bedanken voor het kijken. Vond je deze video leuk? Dus laat dan zeker een like achter. Abonneer op mijn kanaal voor meer van deze video's. En hoop ik jullie volgende keer weer te zien bij een nieuwe video. Bye!